Hier is uw presentator Erwin Deswijze. Hallo Parkstad, ik ben Erwin, ik ben in Hoensbroek en hier is iets speciaals. Ik ga eens even aanbellen. Hallo, u bent meneer Peter Reinders? Klopt. Ja. Hier is iets speciaals boven, heb ik gehoord. Kersdorp, ja, dat is ook zo. Dat wil ik wel even zien. Kom binnen. Oké. Nou, ik zit hier met Peter, hè. En ja, Peter, achter jou een fantastisch groot kerstdorp. Hoe lang ben je er nou mee bezig? Daar hebben we 4 weken over gedaan. Maar dat is dan wel van pallets naar boven halen totdat alle lampjes aanhingen. En hoeveel jaar geleden kreeg je het idee van ik wil dit gaan bouwen? Nou, dat kwam eigenlijk zo. In 2013 hadden we een kerstboom opstaan. En we zetten altijd daar een kerststal onder. En dan hadden we een stuk of 6 huisjes eronder staan. En er kwamen er steeds meer bij. En het zag er echt heel goed uit. Het jaar daarna zijn we dus groter gegaan. Tot dit hier. En dat is gewoon een virus, zal ik maar zeggen. Hè. Dat virus dat krijg je en dat is heel moeilijk om dat van je af te krijgen. Dus je wilt eigenlijk steeds meer en steeds mooier. En ja, zo komt het eigenlijk. Dat is, ja, hoe moet ik zeggen? Dat is gewoon, je bent een dorpsgek. Wordt het dan volgend jaar nog groter? Ja, veel groter wil ik het echt helemaal niet doen. Kijk, ik wil het wel nog woonkamer blijven houden. Hè. Dit is dan eigenlijk heel erg groot, want bij de meeste mensen hebben dat niet zo groot. En misschien dat er volgend jaar nog een haven bij komt, maar dan is het misschien maar 1 vierkante meter en meer wil ik ook niet. Maar ik neem aan dat je ook echt dan een kerstgek bent, of niet? Kerstmis is, ik vind kerstmis sowieso, ik had de kerstboom sowieso al opstaan voor Sinterklaas. En wij gaan ook naar Valkenburg en we gaan naar Maastricht naar de kerstmarkt. En zijn waarschijnlijk ook nog naar Aken naar de kerstmarkt. Gewoon de sfeer wat om de kerst heen hangt, dat vinden we gewoon heel erg leuk. Ja, je doet dit natuurlijk niet alleen, neem ik aan. Nee, dat doe ik niet alleen, dat doe ik samen met Roel. Ja, Roel zit ondertussen naast je. Ja, Roel, had je niet zoiets van waar komt hij nou mee? Een heel kerstdorp? Nee, want het eerste jaar toen hebben we een paar huisjes eronder gezet. Het zag zo leuk uit en toen hadden we toen eigenlijk nog meer ingeslagen het eerste jaar. Ja, na het tweede jaar wil je dan eigenlijk wat erbij en zo werd het steeds groter. Tot dit. En als het dan, weet je wel, ja, iedere avond kijk je er toch tegenaan. Gaat het niet vervelen? Of zie je altijd wel iets anders? Op zich wel, maar eigenlijk zou ik het nog groter willen dit jaar, omdat je eigenlijk te vroeg begint. En het is nog altijd, hoe moet ik het zeggen, we waren dus 20 november klaar. En eigenlijk als het december is, wil je eigenlijk nog wat erbij, maar je moet op een gegeven moment een beetje stoppen natuurlijk. Hè, want anders moet je weer een uitbreiding maken en dan kun je beter een jaar wachten. Zou je ook eventueel prijzen hiermee kunnen winnen? Vorig jaar hadden we meegedaan met My Village, dat is via Facebook, een wedstrijd meegedaan. En dan moest je 3 foto's opsturen. 2 foto's overdag, 1 met, 1 zonder licht. En 1 foto van 's avonds, dan natuurlijk wel met licht. Dan hebben we de eerste prijs van Nederland gewonnen. Nou ja, een heel kerstdorp hier in Hoensbroek gebouwd. Ja, ik ga er in Bochels, waar ik gewoon niet aan beginnen. Is me echt te veel werk. Wat ik wel heel goed kan is op knopjes drukken. En ik zie hier dat treintje. Nou, dat ga ik dan even hier aanzetten en is het helemaal compleet. Nou, tot de volgende keer.